Hey allemaal, super leuk dat jullie weer kijken en jullie zien hem waarschijnlijk achter mij hangen. Namelijk dit hele leuke kraagje. Je kunt het natuurlijk echt perfect gebruiken om je outfit een beetje op te pimpen. Bijvoorbeeld onder een mooi jurkje of bij een leuke sweater, noem het maar op. Ik heb hem hier achter mij in satijn gemaakt. En je hebt natuurlijk heel veel verschillende stoffen waarin je dit kraagje net zo mooi kan laten zijn. Denk bijvoorbeeld aan een mooie kantenstofje. Misschien heb je nog een hele mooie fijne blousekwaliteit thuis. Een mooie poplin. Noem het maar op. Stoffen zat. Ik ga hem vandaag voor jullie in dit filmpje in een linnenstofje maken. En waarom heb ik voor linnen gekozen? Nou, je ziet namelijk dan heel erg goed wat ik doe. Want op het moment dat jij denkt, ik weet niet of ik dit wel kan maken. Nou, blijf gewoon kijken. Geloof me. Aan het eind van dit filmpje heb jij net zo'n mooi kraagje als ik. En ik ga jou hierbij gewoon helemaal helpen. Ik geef je handige tips en tricks. Dus kijk het filmpje gewoon af en naai stap voor stap mee. En dan komen we er helemaal uit. Het eerste wat je natuurlijk nodig hebt is je patroon. Nou, je patroon kun je natuurlijk gewoon downloaden op onze Knipmode webshop. En naast het patroon, wat eigenlijk echt uitermate geschikt is voor restjes stof. Want je hebt bijvoorbeeld één hele lange sleeve. En dit. En dat is het enige wat je nodig hebt aan stof. Dus eigenlijk heel weinig. Nou heb je ook nog iets anders nodig. Want je hebt namelijk vlieslinen nodig. Nou, waarvoor heb je dit nodig? Die vlieseline gebruik je dus om bepaalde delen van jouw kraagje te verstevigen. En waarom en hoe en wat? Nou, dat ga ik zo meteen allemaal vertellen op het moment dat we bezig zijn. Daarnaast heb je natuurlijk je schaar nodig en je spelden. En een strijkijzer is ook niet geheel onbelangrijk tijdens dat we het kraagje maken. Ik ga gewoon beginnen en ik hoop dat jullie het allemaal stap voor stap kunnen volgen. En anders kun je natuurlijk heel makkelijk pauzeren. Nou, het eerste patroondeel is ook gelijk wel weer een patroondeel waar het een en ander aan gedaan moet worden. Gelukkig niet veel, maar we moeten wel eventjes goed opletten. We hebben namelijk een middenachternaad. En waarom heb ik dit in mijn geval ook zo geknipt? Omdat natuurlijk anders we allemaal een heel erg lange reep stof nodig hebben. En op het moment dat we hier een klein naadje middenachter doen, heb je niet zo'n lange reep stof nodig. Heb je die toevallig thuis wel? Nou, dan is het natuurlijk altijd mooier om het zonder middenachternaad te stikken. Maar ik denk dat de meesten van jullie thuis, net als ik, dat naadje toch wel nodig hebben. Dan gaan we eventjes verder doorkijken. En we hebben natuurlijk hier een knipje. Nou, dat knipje, waar is dat voor? Dat is eigenlijk wel heel makkelijk uit te leggen. Want op het moment dat we het patroon pakken van de kraag, zullen we ook zien dat wanneer we die bolletjes op elkaar leggen en de middenachter, dat dit perfect zou moeten passen. Hiervoor is dus het knipje, want op dat moment weten we dat de kraag eigenlijk loskomt van de staander. En dat we die punt gaan vormen. Verder hebben we hier ook nog staan 50 centimeter verlengen. Dat moeten we zeker niet vergeten, want dit is natuurlijk heel belangrijk, want anders kunnen we die hele mooie strik aan de voorkant niet maken. Dus verleng het gewoon met de rechterreep nog 50 centimeter. En heb je dat gedaan, dan is dit patroon in ieder geval af. Dan hebben we nog één patroon en dat is namelijk de kraag. Nou, misschien leuk om te weten is dat de kraag vaak op het moment dat je een colbert maakt, één gedeelte dus groter wordt getekend. En hoe doen ze dat nou en waarom? Dat komt omdat op het moment dat jij vervolgens je kraag weer omvouwt, op die, dus dat die mooi weer naar beneden valt, is het niet zo mooi als je hier ergens een naadje ziet. Dus vandaar dat ze vaak één kant van het patroon groter maken. Hier gaat dat vanaf de halslijn naar de kraagpunt. En dan weer van de kraagpunt naar de bovenkant van de kraag. En zo zie je dus dat naadje niet. Hoeveel het groter wordt gemaakt is altijd afhankelijk van de stof. Heb je een dikke stof, dan kan het gerust wel eens een half, 0,4, 0,5 centimeter zijn. Heb je een wat dunnere stof of gewoon een mooi wolletje is het vaak 0,3. In dit geval, omdat we gebruik maken van voornamelijk van een satijn of een
of een poplin. Nou, is het dus niet echt nodig. Maar het is altijd leuk om te weten. We hebben natuurlijk ook de vlieseline nodig. En dat is heel erg belangrijk, want bij het kraaggedeelte is het dus heel belangrijk dat we de onderkraag verstevigen. Nou, dit zorgt ervoor dat het een hele mooie vorm krijgt. Dus ook de vlieseline moeten we eventjes knippen. De een knipt het graag met naad en de ander knipt het graag zonder naad. Dat mag je dus eigenlijk helemaal zelf weten. Maar wat wel belangrijk is, is dat je je even realiseert dat op het moment dat je met naad knipt, natuurlijk ook je stof een heel stuk dikker is. Nou, op het moment dat jij dus je vlieseline op je kraag hebt gelegd, is het heel erg belangrijk dat je ook goed kijkt dat op het moment dat je ervoor kiest om die naad, die 1 centimeter, dus niet mee te verstevigen, dat het ook allemaal mooi netjes 1 centimeter van de kant af ligt. Nou, nu kun je natuurlijk nog een beetje bijknippen, straks als het eenmaal geplakt is niet meer. Ligt het allemaal goed, net zoals bij mij nu, nou, dan pak je natuurlijk een warme strijkbout en waar je heel erg goed rekening mee moet houden, is dat je absoluut nooit mag stomen. Waarom? Op het moment dat je stoomt, wordt het natuurlijk vochtig. En die vocht zorgt ervoor dat die lijm oplost. En dat wil je natuurlijk niet hebben. Want als die lijm oplost, nee, dan pakt je vlieseline niet meer. Dus pak je warme bout en wrijf het gewoon rustig als eerste over je stof heen. En omdat ik het heel rustig erop wrijf in eerste instantie, blijft het op sommige plekjes plakken. Kijk ook altijd goed of de plak, dus de lijmbolletjes, ook naar je stof toe liggen. Want ja, anders zit het straks weer aan je strijkbout. En vervolgens ga je het dus op je stof strijken. Ik heb dus nu mijn kraag verstevigd en beter gezegd mijn onderkraag verstevigd. Nou, hoe kun je altijd eventjes onthouden wat je onderkraag is op het moment dat jij nou je stof niet verstevigt? Dus als je bijvoorbeeld een kantje hebt, kies er dan voor om altijd eventjes bij je onderkraag bijvoorbeeld 2 speldjes weg te zetten. En dan kun je altijd nog ergens opschrijven onderkraag 2 spelden. Die hebben we dus verstevigd, maar dat is niet het enige wat verstevigd moet worden. Want we hebben namelijk ook een stukje wat van de staande verstevigd moet worden. Nou, we hebben bij de staande dus een heel lang stuk. Dat hele lange, wat eigenlijk een lint wordt uiteindelijk, dat striklint. Wat soepeler moet blijven. Het is natuurlijk wel belangrijk dat die kraag juist wat steviger wordt. Die staande. Bij de kraag. Dus ook. Dus wat we nu nog van de staander gaan verstevigen is namelijk de binnenstaander. En heel makkelijk is dat eigenlijk te onthouden, want we hebben natuurlijk net ook op het patroon dat bolletje gezien. En dat bolletje staat dus ook op het andere patroon. Dus vandaar dat je heel goed kan onthouden dat je tot en met dat bolletje eigenlijk het moet verstevigen. Dat doe je dus. Je hebt je versteviging. En dat gaan we natuurlijk nog eventjes opplakken. We hebben natuurlijk die 1 centimeter naad, als we niet moeten vergeten. We hebben dus nu die onderkraag verstevigd en daarnaast natuurlijk nu ook de binnenstaander. Op het moment dat we dit dus eventjes aan elkaar spelden en aan elkaar gaan stikken, dan hebben we weer één groot geheel. En dan is onze volledige binnenstaander weer één groot recht patroondeel. We hebben nu dus die binnenstaander gespeld. En het is natuurlijk ook heel erg belangrijk dat we nu ook die buitenstaander gelijk mee gaan verwerken. Dus ook daar spelden we de middenachter op elkaar. En ook
bij dit geld dus, onthoud even mee, binnen, onder, misschien ook wel gewoon twee speldjes insteken. Op het moment dat je niet die vlieseline hebt, zodat je gewoon onthoudt wat er binnen en wat de buiten staat is. Nou, de korte einde, uiteinde ga je dus eventjes stikken op 1 centimeter. Ik heb dus de korte uiteinden gestikt. En wat nu dus heel belangrijk is, is dat we die eventjes openstrekken. Vergeet ook bij dit verhaal niet dat we vlieseline hebben gebruikt, dus dat we nog steeds absoluut niet mogen stomen. We mogen alleen maar stomen op de pan- of patroondelen die niet verstevigd zijn. We gaan dus de kraagdelen op elkaar stikken. Dus wat doen we? We hebben kraagdeel 1 en we leggen de kraagdelen dus met de goede kanten op elkaar. Dus we leggen ze op elkaar. En wat we nu vervolgens gaan doen is we gaan de kraagdelen spelden helemaal rondom. We laten de hals helemaal open voor wat het is. Dus we spelden echt alleen maar naar de punt en de bovenrand van de kraag en naar beneden. Ik speld dus altijd van punt naar punt en daarna de midden achter. En dan ga ik dus de randen vol spelden. Waarom doe ik dit? Nou, soms, zoals ik net zei, is dus de ene kant van de kraag groter dan de andere kant. En op deze manier kun je het ook nog heel makkelijk inwerken, mocht het nodig zijn. In dit geval is het dus niet nodig. En je ziet ook dat alles gelijk past. Nou, zoals je ziet heb ik dus de kraag bijna helemaal rond gespeld. Ik heb de halslijn, dus de onderste rand, heb ik opengelaten. En wat ik dus nu ga doen is ik ga van de ene hoek naar de andere hoek stikken. Je legt je stof dus vervolgens onder je machine. En wat je gaat doen is je hecht aan en af. En je gaat hem op 1 centimeter stikken. Op het moment dat je bij het hoekje komt, en dit is wel echt een belangrijke tip, is het altijd lastig op het moment dat je natuurlijk omvouwt, om zo'n heel mooi recht puntje te krijgen. Nou, het klinkt heel onlogisch, maar wat je het beste kunt doen om een recht puntje te krijgen, is hem niet recht stikken. Je gaat dus heel rustig aan, ga je naar dat puntje toe. Vervolgens laat je je naald in je stof staan. Je haalt je voet omhoog, je draait en wat je ziet is ik draai niet volledig. Nee, ik draai hem eigenlijk zo dat die punt op een hoek van 90 graden van mijn naald zit. Dan zet ik met mijn handwiel 1 steekje. Nou, in dit geval 1, omdat mijn stof wat dunner is, is mijn stof dikker, dan zet ik er natuurlijk 2. Ik draai weer een kwartslag en wat ik zie is dat ik weer precies op die 1 centimeter kom. Ik zet mijn voet plat en ik ga verder stikken. Ik heb nu dus de kraagdelen op elkaar gestikt en we moeten ons strijkijzer warm houden, want we gaan namelijk zo meteen alweer strijken. Eerst gaan we nog even iets anders doen, namelijk we gaan de verstevigde belegdelen, dus verstevigde delen uitdunnen. Waarom doen we dit? Omdat dan heel mooi trapsgewijs je kraag uiteindelijk veel beter gaat vallen. Heb je nou een heel dun stofje, dan hoeft dit natuurlijk niet. Maar bij een dikkere stof is het altijd aangeraden.
Het volgende belangrijke wat er gedaan moet worden is dat die punt uitgedund moet worden. Die clip je dus schuin af, die hoekjes, maar knip nooit te dicht op de punt. Dus knip hem vervolgens schuin af. Ook dit doe je aan beide kanten. De volgende stap is het strijken van de kraag. Nou, ik heb hier een hele handige strijkkraag houtje. Ik weet niet hoe je het noemt. Heb ik hiervoor. En vergeet weer niet, we mogen dus niet stomen. We mogen echt alleen maar strijken. Dus je strijkt het open. En dit is dus nu het makkelijke gedeelte. Je kunt de kraag, zoals je ziet, precies om het houtje zetten. Nou, en dit doe je ver genoeg. En vervolgens draai je natuurlijk weer je kraagje om. Die hebben we dus gestreken. En wat we nu gaan doen is we gaan hem omdraaien. En dit zou ook moeten kunnen. En dan zul je zien dat we waarschijnlijk een heel mooi puntje hebben. Hoekje. Dus we draaien de kraag gewoon om. En wat we dan nu gaan doen is eventjes de naad. Hebben we net natuurlijk al open gestreken. En omdat we die open hebben gestreken, kunnen we nu heel mooi de kraag plat strijken. Ik begin altijd even bij het achterste gedeelte. Want we hebben natuurlijk die puntje nog helemaal niet mooi gemaakt. Maar op het moment dat we dat achterste gedeelte alvast een beetje gedaan hebben, of de binnenste, dan gaat het heel stuk makkelijker. Ik pak altijd voorzichtig een speldje. En een andere tip is even wrijven. En kijk wat je een mooie kraagpunt vindt. Hè? Want soms, als je het alleen maar beter, beter, beter wil, dan kan het nog wel eens zijn dat je dat puntje eigenlijk helemaal uit zijn fatsoen trekt, waardoor er een rare bobbeling ontstaat. En dat wil je natuurlijk niet hebben. Dus kijk wat jij, ik vind het een hele mooie punt. Dus ik laat hem zo namelijk. En dan moeten we natuurlijk de andere kant ook nog doen. En dat doe ik op dezelfde manier. Dan heb ik dat gedaan, dan pak ik weer mijn strijkbout en dan strijk ik dus ook de andere kant. We hebben natuurlijk nu deze kraag al helemaal af en het ziet er naar mijn mening heel netjes uit. Vind je het mooi om hem een extra stikseltje te geven, om hem dus mooi door te stikken op bijvoorbeeld een halve centimeter, dan kun je dat nu natuurlijk doen. Sterker nog, dan moet je dat nu doen voor het beste resultaat. Dus wil je hem doorstikken, doe dat dan eventjes. Ik ga dat niet doen, maar dan weet je in ieder geval dat dat nu moet gebeuren. We hebben ook nog deze slierten hier liggen. Ja, en wat gaan we daar nu mee doen? We hebben natuurlijk onze kraag. En onze kraag had ook één verstevigd deel, zoals je ziet. En één deel wat niet verstevigd is. Nou, we gaan dus de buitenstaander op de onderkraag zetten. En die onderkraag hadden we natuurlijk verstevigd. En die binnenstaander hadden we ook verstevigd. Dus deze. Dus nu weten we, oké, het moet dus zo. We gaan natuurlijk eventjes kijken of de knipjes allemaal op elkaar komen. En dat komt het zeker. Je pakt je spelden en je gaat hem dus erop spelden. Die hebben we dus op elkaar gespeld. En dan hebben we natuurlijk nog een verstevigde halsband. Wat gaan we daarmee doen? We zorgen dat ook hierbij weer de halslijn op elkaar ligt.
En hou altijd even rekening mee dat natuurlijk die middenachtertjes netjes op elkaar aan moeten sluiten. En wat we dan verder gaan doen, is nou ja, we halen het speldje eruit wat eronder zit. En we spelden het terug in. Met onze andere kant van de staande erbovenop. Nou, wat je dus nu kunt zien is dat we de staander zowel aan de bovenkant als aan de onderkant van de kraag hebben gespeld. Dus we hebben eigenlijk als het ware als een tosti eromheen gelegd. Dit zit dus goed vast en we weten nu op het moment dat we dit gaan stikken, nou, dat zit die kraag vast en gesloten. Maar hoe zit dat nou met die mooie linten? Nou, dat is eigenlijk niet meer zo moeilijk, want wat we gaan doen is we gaan hem dus volledig doorspelden. En je spelt hem gewoon helemaal tot het uiteinde en dan weer het hoekje om. Nou, en weer terug. Nou, op het moment dat je dus weer helemaal het bochtje om weer terug bent bij de kraag, ga je dus merken dat eigenlijk de kraag te hoog is om de band dicht te spelden. Nou, wat je het beste kunt doen is, je kunt je kraag eventueel nog een stukje naar de binnenkant vouwen. Mocht dit niet meer lukken, dan kun je ook gewoon stoppen, want we moeten natuurlijk het ergens gaan keren. Dus dan kun je het laatste stukje namelijk eventjes met de hand vastmaken. Ik heb hem helemaal rondgestikt en ik heb hem natuurlijk 1 centimeter naad over aangeknipt. Dus het is heel erg belangrijk dat ik nu dus ook weer op 1 centimeter naad stik. Het maakt eigenlijk niet heel veel uit waar ik begin, zolang ik maar natuurlijk gewoon ergens begin. Omdat ik hier natuurlijk 2 naadjes op elkaar heb zitten die ik zo graag mogelijk echt exact op elkaar wil aan laten sluiten, kan ik daar denk ik het beste beginnen. We hebben natuurlijk nu alles gestikt. En wat ik nu weer eventjes doe, is ik ga met mijn schaar kort langs de hoekjes. Wat je ziet is dat ik ongeveer 2 mm van het puntje afblijf. Nou, dit doe ik bij alle 4 de hoekjes. En wat ik nu ga doen, is ik ga al deze naden openstrijken. Zodat ik daarna vervolgens dit lint helemaal om kan draaien. Ik moet dit natuurlijk openstrijken en wat jullie zelf thuis ook wel vaak zullen hebben is, ja, hoe ga je dat nu doen? Want ja, je wil uiteindelijk niet dat er hier zo'n rare vouwlijn komt te zitten, omdat je natuurlijk plat strijkt. Nou, wat ik zelf altijd heel makkelijk vind, is om gewoon eerst even 1 kant naar binnen te strijken. En ik mag nu natuurlijk ook stoom gebruiken, omdat hier bij dit stukje nog niets verstevigd is. Ik heb nu dus 1 kant open gestreken en wat ik altijd doe voordat ik de andere kant openstrijk is even controleren hoe ziet de naad eruit op het moment dat ik hem nu
terugklap, het lint, zeg maar. En je hebt hele makkelijke tools hiervoor om het makkelijk om te draaien. En die kun je natuurlijk altijd gebruiken. Wat ik nu dus zie is dat hij eigenlijk heel mooi geperst is op het moment dat ik één kant van de naad naar binnen vouw. Dus die tweede zou ik dan gewoon achterwege laten. En wat je dus nu gaat doen is je gaat zorgen dat dit uiteinde binnenste buiten weer helemaal mooi netjes aan de goede kant zichtbaar is. Ik heb het voor elkaar gekregen, hij is helemaal uit. En wat nu eigenlijk, wat je voor fouten tegen kunt komen op dit moment, is 1, dat je hiervoor niet goed hebt gestreken. Dus dat je ziet dat die naad hier niet helemaal mooi is. Dat hebben we gekofferd door het maar 1 keer, in mijn geval, bij deze binnenstof te strijken. En het tweede is, op het moment dat je niet goed recht van draad knipt, dan zul je zien dat die bij deze striklinten een beetje om gaat krullen. Nou, vandaar dat het ook altijd belangrijk is op het moment dat je ze helemaal hebt omgedraaid, om het nog even extra goed te strijken. Ik strijk nu dus het nog eventjes helemaal plat. Hij is dus helemaal mooi gestreken en je kan altijd nog eventjes hem omdraaien, je kraagje, en aan de andere kant ook nog een keer eventjes goed langs staan. Wat je sowieso niet moet vergeten is dat hier netjes allemaal natuurlijk 1 centimeter naar binnen is geslagen. Dit natuurlijk ook weer zonder stoom. Ik heb nu eerst de onderste kraag gedaan en wat daar makkelijk aan is, is wanneer ik hem omdraai, zou dus uiteindelijk dit hetzelfde moeten zijn. En wanneer je dit hebt gedaan, zet hem even op een speldje. Wat je dus nu ziet is dat die twee kanten heel mooi op elkaar gespeld zijn. En er zijn verschillende manieren om dit vervolgens dicht te stikken. Manier 1 is wanneer je dit natuurlijk gewoon een topstitch geeft met de machine. Maar dan ga je dus altijd zien dat je daar overheen hebt gestikt. Mijn voorkeur gaat uit om het even gewoon met de hand te doen. Dus ik kies een punt uit waar ik begin. Ik heb een lusje gelegd in het uiteinde van mijn garen. Ik heb een wat dikkere naald gepakt, zodat jullie wat beter zien wat ik doe. Dan leg het er dwars doorheen. En je maakt natuurlijk het begin eventjes een knoopje, zodat jouw draad goed vast zit. Nog een goede knoop. En wat ik dan vervolgens altijd doe, is ten eerste, ik zorg eventjes dat dat begindraadje weg is. Maar wat ik doe, is ik ga erin, en dit noem ik een tunnel stitch. En ik ga er pak een beet 3 à 4 mm verder weer uit. Dat is dus door
de zoom van de 1. Dan steek ik recht over. En dan ga ik dus recht tegenover weer in. Ook daar ga ik 3 tot 4 mm door het tunneltje. En dan kom ik er weer uit. En dan steek ik over. En dan ga ik er weer in. En je hoeft het niet direct aan te trekken, helemaal niet. Maar dit is dus eigenlijk een blinde steek die een heel mooi eindresultaat oplevert. Het belangrijkste om hem echt blind, dus onzichtbaar te laten zijn, is dus om recht over te steken. Nou, en dit doe je dus eigenlijk bij de gehele opening. We hebben nu dus heel netjes die onderkant van dat striklint op elkaar gezet. En ik heb het dan wel met de hand gedaan, maar misschien ga je thuis wel met een machine. De volgende stap is eigenlijk of je ervoor kiest om deze staander en striklint nog door te stikken of niet. Zou je hem willen doorstikken, en dan kun je dat natuurlijk nu nog doen. Hou jij hem niet doorgestikt met zo weinig mogelijk stiksels eigenlijk als ik... Dan heb jij ook nog maar één ding te doen, namelijk het laatste strijkje geven aan jouw striklint en aan je kraag en staander. Want ja, het moet natuurlijk wel heel netjes zijn voordat we hem aan gaan trekken. Ik hoop dat die van jou thuis net zo goed gelukt is als die van mij. En ja, eigenlijk moet er dan nog maar één ding gebeuren. En dat is natuurlijk dat die gewoon gedragen moet worden. Dus je strikt hem heel mooi om de hals. En wat je ook ziet is gelijk. En dit bedoelde ik dus waarom die zo nodig verstevigd moest worden. Je ziet gewoon echt gelijk dat hij zich heel mooi om de nek vormt. En dat resultaat krijg je dus echt alleen maar met die friseline. En nou ja, een mooie strik erin. En hij is helemaal klaar. Dus heel veel succes. En nou ja. We zien de resultaten bij knipmode wel verschijnen.